Hallo, ik ben Zoe en vandaag ga ik je laten zien hoe snel en eenvoudig het is om onze decofly-verlichtingsprofielen te installeren, zodat je kamers die kleine upgrade kunt geven en je thuis kunt voelen. In deze tutorial bereid ik je voor op alle situaties, dus door uit te leggen hoe je de drie installatiemogelijkheden aanpakt. We bekijken hoe je in binnenhoek, in buitenhoek en natuurlijk hoe je belichtingsprofielen op een gewone muur aanbrengt. Om de lichtlijsten te installeren heb je een bestekbak, een duimstok, een potlood, wat decoflijm, een waterpas, een kietspuit, een schilderspatel, een spons, wat schuurpapier en een zaag nodig. Controleer eerst of de installatieoppervlak een hechtbaar, schoon, droog, stofvrij, vetvrij en egaal zijn. Het is aan jou om te kiezen hoe ver je verlichtingsprofiel zich van het plafond bevindt. Hoe hoger het plafond is, hoe breder de ruimte tussen je profiel en het plafond mag zijn. Voor dit CL11 model van Decoflair heb ik ervoor gekozen om 10 cm ruimte vrij te laten. Trek met een waterpas in lijn om de onderrand van het profiel op de muur te markeren. Markeer vervolgens de snijrichting van de linker binnenhoek op het profiel. Gebruik voor het zagen van bandlijsten van geëxudeerd polymeer met hoge dichtheid en zaag met de grote tanden. Lijn de potloodlijn op het profiel uit met de juiste verstekbaksnede en zaag voorzichtig. Controleer of de snijhoeken daadwerkelijk overeenkomen met de binnenhoek. Indien nodig, kun je de randen van de uitgesneden wandlijsten licht opscheuren met schuurpapier, korrel 150 of fijner, om ze mooi egaal te maken. Nu heb ik de decoflijm nodig. Snijd met een scherp mes het topje van de kietkoker af, net boven de schroefnaald. Bevestig vervolgens de spuitmond op de koker. Snijd nu de spuitmond van de kietspuit schuin af en plaats de koker in de kietspuit. Breng een doorgelompte lijmstrook aan op beide lijmvlakken aan de achterkant van het profiel en bevestig het dan onmiddellijk op de muur. Plaats de onderrand van je profiel op je potloodmarkering en oefen lichte druk uit met je vingertoppen. Verwijder vervolgens overtogele lijm met de spatel of een vochtige spons. Herhaal nu hetzelfde proces voor de buitenhoek. Dat was dus voor binnen- en buitenhoeken. Het is natuurlijk veel makkelijker op een rechte muur. Meet de lengte die je nodig hebt om je plafondlijst tegen de muur te krijgen, maar vergeet niet om rekening te houden met de 3 mm ruimte voor de lijm. Daarna weet je hoe de rest gaat. Zaag je sierlijst, pas de randen aan en maak ze schoon, breng de film aan en plak hem op de muur. Na een droogtijd van minstens 6 uur kan ik het plafond, muur en verstekvoegen opvullen met de decoflijm. Je kunt deze stappen desgewenst herhalen, maar dat hoeft niet. Tot slot moeten we het over de lak hebben. Uiteindelijk moeten de plafondlijsten worden gecoat met verdunnen dispersieverf. De vorige keer 2 keer. Het enige wat je nu nog moet doen,
is de LED-verlichting op het profiel bevestigen. Voor de aansluiting op je stroom- en elektriciteitspomp raden we je aan de hulp van een elektricien in te roepen. Als je zin hebt om je interieur naar een hoger niveau te tillen, vind je nog veel meer handleidingen op ons kanaal. Dit zijn onder andere video's over het installeren van plafondlijsten, kaders, wandlijsten of plinten. Als je op zoek bent naar meer inspiratie en decoratie-ideeën met Decoflair, ga dan naar ons Instagram-account en klik op de volgknop. Veel plezier met Decoflair. Feel it on! Zoe.